Je moet daar op voorhand vragen, hè? Wat brengt dat op het gewin? Ja, ik denk het ook. Stond je in het lopen? Ja. Is er dan? Ja. Zeker dan. Weinig het die erin staan. Hetzelfde probleem als dat te gaan. Wat zei je? Wat zei je? Ik dacht dat de hand wel aan het pannetje. Dan bouwen we wel een feestje in. Nee, ik kan ook niet te goed vullen, mijn oog niet, want er stond er vol. Daar zal ik wel voor zorgen, hè? Maar er moet wel een oplading komen. Ja, dat is kunnen van. En 3 punten. Wij zeggen 9 meter. Die mannen kunnen zeggen 4 meter. Ja. Dat is per meter voor Ja. Sommige keer is het een meter toe. Heb ik ook niet gehad, je voet. Die voet heb ik ook niet gehad. Dat weet ik niet, meisje. Nee, staat op het papier. 2 voeten, dus dan moet die voet staan, hè? Ik weet het niet. Zit voor kwijt. Ja. Elke keer. Hoeveel zit ze, George? Zit hem goed? 2. Zit voor kwijt. Zit voor alleen, denk ik. En de voet in de bak. Plus niks op aan. Dat werkt gewoon. Als je die concentreren, dan begin je nou weer. Ik heb gezaagd een ander. Jan twijfelt dat we onze eigen wet en dan twijfelt dat eigenlijk hoe ook het twijfelen. Ja. Toestaan erbij. Ja. Ze is hem nadenken, hè? Ja, maar dat is, en dan geeft ze de warring. Ja. Dat we hier zo uit de bak komen, zo drijft te zien. Ja. En dan zeggen ze dat normaal niet 2 dingen tegelijk kan, maar dan kun je kawaii en kan nadenken. Ja. Zeggen ze toch, hè? Wat te maken, dat kon is zoveel. 89. Ja. 79. Multifunctioneel. Zou dat snel moeten zijn? Dat kun je niet zien. Ja, we zitten er. Ik zag het toch. Ja, die is. Aan de voet! Een goede extra. Ik zie niks, hè. Onderbreking. Ja. Perfect. Goed. Deze kunnen. Allee. Eén oefening wat ik kan doen. Een meter. Zit in een meter. Ja, ja. Als je nog 1 punt kwijt is, niet separeren.
Zit voor kwijt. En voet kwijt.